Goedemorgen. Goedemorgen. Echt een andere setting dan normaal. Absoluut, ja. Vanuit onze camper. En welkom bij onze 100ste vlog. Voor ons echt een mijlpaal. Ja. Een hele eind. Een 100 dagelijkse vlog achter elkaar. Dat vooral. Het dagelijkse en het achter elkaar. Ja. Ja, dat was echt wel een hele mijlpaal voor ons. We zijn in Tsjechië ooit begonnen. Ooit, 100 dagen geleden. En al heel veel landen doorkruist. Maar wel weten vol te houden om dit dagelijks te doen. Elke dag op YouTube een video uploaden. Van ons dagelijkse leven. En ja, dat is voor ons een hele mijlpaal. Het leek ons ook heel leuk om daar iets mee te doen. Vandaar de Q&A. Precies, ja. Vandaar het idee om vragen van jullie te beantwoorden. Want we krijgen altijd heel veel leuke vragen en reacties. Maar nu een keer een andere setting. Ja. Veel vragen, veel antwoorden hopelijk. En ook echt wat andere vragen dan normaal. Ja. Dat is ook leuk. Meer de willekeurige vragen. We hebben gisteren een plekje in de natuur gevonden. Zelf? Ja, zelf. Zonder park vanuit. En dat is altijd een hele zoektocht. Wel een beetje aan de weg, dus we horen wat vogelsfluit op de achtergrond. Maar als het goed is, moet het goed komen. Het is zaterdag, dus ik weet ook niet hoe druk het wordt, maar... Het is nog vroeg. Precies. We hebben echt ontzettend veel vragen gehad. Heel veel leuke vragen. Heel leuk. Absoluut. En heel veel vragen die kunnen we beantwoorden. Maar er zijn ook vragen die wij in een aparte dagvlog willen gaan beantwoorden. Waar we zelf al ideeën over hadden. Ja. Dus daar gaan we nu iets minder diep op in. Omdat het gewoon een heel groot onderwerp is om zelf al te bespreken. Ja, precies. En dat we niet even zo in een vraag te kunnen beantwoorden. Of dat we er gewoon meer tijd voor willen nemen. Ja. Ja. We kregen ook veel persoonlijke vragen. Dus even het kort. We komen uit Friesland. Nou, daar hebben we elkaar ook ontmoet. Inmiddels zijn we alweer 6 jaar samen. En daar komt waarschijnlijk ook ons accent vandaan. Ja, ik kreeg ook vragen over. Bepaalde stopwoordjes van ons. Ja. Ja, daar worden wij dagelijks zelf ook aan herinnerd. Tijdens het editen en de video's terugkijken. Wij hebben ook al eens een video gemaakt over ons verhaal en hoe we hiermee begonnen zijn en waarom we dit doen. Maar ook weer even in het kort. Wij hebben in 2021 met ons kleine camperbusje een vakantie gehad in Zweden. Een maand rondgereisd. En dat beviel ons zo goed dat wij besloten hadden om zelf een camper te gaan bouwen in ieder geval. En daar voor langere tijd mee op reis te gaan. Door Europa, dat was het plan. Op dat moment hadden wij ook een huis, een eigen huis en gewoon vaste banen. Die hebben we opgezegd, want dat was ook gewoon niet het complete toekomstplaatje dat compleet was voor ons. Nee. En dat was het nog steeds niet, als we er nu aan terugdenken. Ja, dat is ook een beetje de zoektocht naar waar dan wel en wat dan wel. Ja. En zo is dat begonnen. Toen hebben we in een jaar natuurlijk onze hele eigen camper gebouwd. En zijn we vorig jaar in oktober weggegaan. De link van deze video, van ons verhaal, waar we toch iets meer vertellen over dit onderwerp. Die zetten we even in de beschrijving van de video, dus die kan je altijd ook nog even kijken. We hebben veel vragen gekregen over de kosten en uitgaven. Nou, we willen er wel een paar beantwoorden, maar we willen hier ook een aparte video over maken en er dan wat verder op ingaan. Ja, precies. De categorieën en de budgetten, daar gaan we nog wat dieper op in. Ja, echt precies wat we uitgeven. Ja. We gaan even gewoon wat vragen bij langs. Hebben wij een budget wat we per week en dag uitgeven? Nee, niet per week en per dag. Nee. Nee, we hebben het echt per maand inderdaad. We hebben een streefbudget van 1800 euro per maand gezegd. Ja. Zo hebben wij voor onze reis onze spaarpot ook berekend. Zo weten wij ook, zo hebben we in ieder geval gespaard, dat wij 2 jaar ongeveer op reis kunnen. Met dat budget. En zo leven wij ook een beetje. Ja. Ja. Maar ik moet zeggen, in Scandinavië hebben we wel even gezegd, dat gaat niet lukken. Nee, dat klopt. Sommige landen zijn gewoon duurder en sommige zijn goedkoper. Ja. Is ons budget heel strikt of niet? Nee. Nee. Absoluut niet. Het is ook niet echt een budget. Het is meer een streefbedrag dat wij graag willen uitgeven. Zoals we al zeiden, van, dat hebben we berekend. Zolang, ja. Dan kunnen we zeg maar 2 jaar op dat tempo volhouden. Ja, maar je hebt natuurlijk duurder en goedkopere landen. Ja, Noorwegen was echt veel duurder. En Scandinavië überhaupt. Want Scandinavië was een land waar wij in de winter waren. Ja. Daar hebben we heel veel dingen gedaan die we ook wouden doen. Zoals husky rijden. Ja. En de benzine was gewoon... Of diesel was gewoon 2,70 euro. Ja, het leven was toch gewoon veel duurder. Dus daar kwamen we echt wel boven dat budget uit. Ja. En dat hoop je dan weer met andere landen te compenseren. En dat gaat prima natuurlijk. Ja. Polen en andere landen waren we een stuk goedkoper. En deze nog goedkoper. Ja, maar wij leven absoluut niet strikt op een budget van oké, dit is op, we gaan in de camper zitten en we doen niks meer. Dat niet. Nee. Houden wij onze financiële uitgaven bij? Ja. Ja. Eigenlijk zo elke cent die erin en uit gaat, die houden we heel goed bij in een Excel-sheetje dat we hebben ontwikkeld. Ja. Daar hebben wij heel goed inzicht. En daar gaan wij later dus ook op terugkomen in die andere video waar we wat meer over de financiën vertellen. Wat erin komt en uitgaat. Ja, en per land ook, per categorie en per week. En daar staat alles een beetje in. Ja. Heel leuk om bij te houden voor jezelf. Ja, het is een beetje een groeidocument. Het begon met heel weinig en het is echt ontwikkeld tot een heel inzichtelijk documentje. Dus dat is wel leuk. Hebben wij nog een baan op dit moment onderweg? En
zijn er onderweg vaste lasten en hebben we veel gespaard. Nou, we hebben geen vaste baan. We werken niet voor een baas. Ons hoofdinkomen is YouTube. Mm-hmm. Maar we hebben ook hele lieve volgers die ons steunen op Patreon. Absoluut, ja. En affiliate links hebben we. Ja, dus het komt zeker wel binnen. Maar ja, zoals we al zeiden, we hebben wel gespaard voor wat wij wouden doen qua reizen. Maar er komt ondertussen ook weer wat binnen. En dat is YouTube is natuurlijk onze hoofdbron nu. Ja. Ja. We hebben ook veel technische vragen gekregen over de bus. En hier gaan we later een video over maken over de stroom. Dan gaan we het ook even wat beter laten zien. Ja, de elektra, ja. Maar het is wel leuk om wat vragen te beantwoorden hierover. Nou ja, dit kun jij het best doen, dus ik ga ze aan jou vragen. Is goed, vertel. Nou, de elektra, de zonnepanelen en de omvormer. Of wij ooit zonder stroom hebben gestaan en of we aan een paal staan. Hebben we ooit zonder stroom gestaan? Ja, één keer. Maar dat was echt in de winter. Ja. Bij min 30 in Finland. Ja. Toen was het echt koud. Ja, dat komt omdat je gewoon geen daglicht hebt. Ja, dat was de poolnacht. Dus dan scheen de zon niet. Gewoon de hele dag niet. Ja. En toen was het echt min 30. En toen viel onze standkachel volgens mij even. De diesel bevroor. Ja. Toen hield de standkachel mee op. Dus dat was wel even stressmomentje en toen stonden we gelukkig bij een paal. En toen was het echt nodig, tot we een paal nodig hadden. Ja. Maar echt helemaal zonder stroom, tot de accu's op waren, nee, dat niet. Nee, omdat we het echt wel voor zijn. Ja. Maar ik moet wel zeggen, dat kwam ook mede door de motorverwarmer. Ja, we hadden een motorverwarmer die echt stroom slurpte. Maar in principe niet echt zonder stroom, nee. Nee. Tijdens het rijden laden we weer op. Zeker. Wij hebben 500 watt zonnepanelen op het dak. En een 1600 watt omvormer. Maar we hebben wel een behoorlijk grote accubank. 300 ampère uur lithium accu's. Dus die kunnen ook een stuk verder ontladen worden als normale loodzuur accu's. En dat is wel echt voordelig. Zeker in de winter was dat heel, heel fijn. Want we hebben dus echt door Scandinavië in de winter gereisd. Ja, daar was geen stroom. En moesten we het echt doen met het opladen van de omvormer tijdens het rijden. Of tijdens de lader van het rijden. Dat is wel fijn. Maar dat gaat ook niet super snel. Maar die accubank is nu zo groot, dat we eigenlijk, nu hebben we er echt helemaal geen problemen mee. Zitten wij nooit meer onder de 80%. Nee, 80 bijna niet, nee. Mijn laptop die slurpt al stroom. Die staat eigenlijk de hele avond ook wel bijna aan voor het werken, voor het editen en wat dan ook. Maar dan de volgende ochtend is de accu zeg maar 90% of 85, 80 zeg maar, tussen 80 en 90. En nu laat hij om 5 uur 's ochtends alweer op. Hij is nu al 85, maar de zon die laat hem echt wel bij. Ja. Plus, we rijden ook elke dag wel een stuk vaak. En dan laat hij dus ook alweer op. Dat gaat niet zo heel snel. Ja, de zonnepanelen doen een hoop. Hoe doen wij het met het drinken van water? Water, drinkwater. Ja. Wij hebben een waterfilter in de keuken zitten. Dat is van Aqualogic. Hier hebben we ook een aparte video over gemaakt. Ja, toen we weggingen hebben we daar een video over gemaakt. Dat is een inline waterfilter die in ons keukenkastje zit. Dus wij kunnen gewoon water vullen in onze watertank. En als wij drinkwater willen, dan zit dat op de koude kant van de kraan. En dan hebben wij gevulde drinkwater. Dus ja. Dat is ideaal, onmisbaar op wat ons betreft ook. Anders moet je echt flessen kopen in deze landen. Of echt zorgen dat je echt drinkwater hebt. Ja, en we zijn er echt tevreden over, want wij zijn er nog nooit zelf ziek van geweest. Nee, absoluut niet. Nee, je moet hem gewoon wel onderhouden als een waterfilter. Dus goed schoonmaken. Elke maand wel weer even schoonmaken. De druk verandert wel, maar nee. Prima. Zetten we het linkje van de video even in de beschrijving. Zeker. Iets over het internet. Zou Starlink niet een betere optie voor ons zijn in plaats van in elk land een simkaartje te kopen? Oké, ja. Die vraag krijgen we vaker, hè? Ja. Lijkt heel mooi, Starlink. En dat is het ook absoluut. Starlink is gewoon een schotel voor de mensen die dat niet kennen. Van Elon Musk een bedrijf. Een schotel die je buiten neerzet. En je hebt supersnel internet via een satelliet. Alleen is dat internet buiten bij je camper. Dus het vervangt gewoon niet je internet. Het is echt bovenop het simkaartje dat je zelf al hebt. Want als je de stad in gaat, moet je bereik hebben en ook internet hebben. Mm-hmm. Dus het zou super ideaal zijn voor rond te campen. Maar ja, het vervangt dat zeker niet. En het past niet in ons budget nu. Nee, dat is de hoofdreden dat wij het niet hebben. Want ik zou het absoluut heel graag willen, want het is super mooie technologie natuurlijk. Maar het is 100 euro per maand. En aanschafkosten. Minimaal, plus de aanschafkosten nog. En dat is dus plus bovenop je eigen mobiel abonnement nog. Ja. Want het feit is ook dat wij dat nu in deze vier Balkanlanden nu een probleem kan zijn. In die zin, het is een uitdaging om internet te hebben. Omdat die landen niet bij de EU horen. En ons eigen internetabonnement of mobiele abonnement van KPN is hier niet geldig. Maar straks in Griekenland hebben wij weer onze eigen 100 gig per maand. Waar wij het eigenlijk net mee kunnen redden. Ja. Met onze dagvlog en onze dagelijkse verbruik. Dus het is geen vervanger. Maar in de toekomst zouden we dat natuurlijk heel graag willen hebben. Ja, zeker. Want
Zeker in afgelegen gebieden, daar geloof ik echt wel dat het echt een meerwaarde is. Absoluut. Daar hebben we wel slecht bereik soms. Maar, ja. Het is tot nu toe nog goed gekomen altijd. Absoluut, ja. Dat is ook een hele strijd geweest. Maar we hebben het altijd nog vol weten te houden. Ja. Absoluut. Een vraag over het onderhoud van ons bussie. De remmen hebben veel te verduren. Wat doen we eraan? Ja, die hebben zeker veel te verduren. Nou, wij zijn natuurlijk niet 8 maanden aan een gesloten weg geweest. Dus wij zijn weer in Nederland geweest een maandje. En daar hebben wij de bus zeker goed onderhouden. Grote beurten, APK, dat zorgen we dat het ook gewoon goed blijft. Maar ja, het eerste onderhoud, de eerste inspectie doen we zelf. En als er iets is, ja, dan moet je hier gewoon een garage op zoeken. Ja. Of het zelf oplossen. Remmen blijft een ding, want het is gewoon een zware camper. Dus daar moeten we ook gewoon goed op blijven letten. Daar denken we ook wel om. Absoluut, ja. Gewoon vooral het gebruik dat je in de bergen rijdt. Dat je tijd geeft om ze af te laten koelen. En weet hoe je moet remmen in de bergen. Zeg maar. Dat is wel heel belangrijk. Ja. Ja. Ja, wij willen straks, als we wel langer weg zijn, dan zit je met de APK. En volgens mij kan dat in Spanje gedaan worden. Door de garage en is dat gewoon een goedgekeurde APK. Dus daar moeten we dan in de toekomst wel naar kijken. Want daar is hij wel een keer naartoe straks weer. Ja. Ja. Wel kunnen we ons met veel kleine dingen wel zelf redden, grotendeels. Ik heb wel een automonteur achtergrond. Toen ik echt jong was, 17, heb ik automonteuropleiding gedaan. Heb ik een paar jaar gedaan. Dus de basis kan ik me prima mee redden. Het is ook gewoon meer dat je durft iets los te maken en te bekijken. Ja. Inderdaad, maar je bent al heel gauw gebonden aan een brug of een garage met meer kennis. Yeah. Maar ja, zelf wat proberen te onderzoeken. Dat, zeker als je zelf een bus hebt gebouwd, dat is gewoon echt een voordeel natuurlijk. Ja, yeah, inderdaad. Ja. Dan een vraag over de buitendouche. Bevalt de buitendouche? Ja, nou ja, ik moet zeggen, in Scandinavië hebben we het natuurlijk niet gebruikt. Nee. Maar nu hebben we het een paar keer gebruikt en het is echt wel heerlijk. Ja. Straks ook met het strand. Ik denk dat we hem echt veel meer gaan gebruiken ook nog. Denk het ook wel. We hebben hem nou echt nog maar een paar keer gebruikt. En we hebben hem nu natuurlijk koud gebruikt en hij kan ook prima warm. Mm-hmm. Ja, de boiler kan gewoon aan. Maar ja, ik denk dat voor het afspoelen zo na een wandeling of na het stranddag dat het echt ideaal is. Dat is ik denk het ook wel, ja. Ja, want de douche in onze camper is heel fijn, maar het kost ook gewoon veel tijd om dat leeg te halen. En we moeten de kachel aan doen om alles te drogen. Dat is ook niet heel ideaal in de zomer als het 30 graden is. Nee. Absoluut. Maar dus we zijn er zeker blij mee. Zeker, we hebben nog een douchegordijntje voor de privacy als het nodig zou zijn. Dus kan wel. Dat waren een hoop technische vragen. We gaan nu nog even langs wat vragen die we niet echt helemaal konden indelen. Gaan we wat sneller overheen. Maar ook wel een heleboel leuke vragen, denk ik. Hoeveel eten wij met het hiken erbij tijdens het hiken? Ja, wel iets meer. Maar ja, we nemen vooral dan ook gewoon eten mee. Ja, gewoon lekker een broodje smeren vooral. Ja. En op zich kunnen wij best wel flink wat eten dan. Ja, we hebben ook wel gedroogd eten. Dat zit altijd standaard in onze rugzak ook als nood, kan je zeggen. Als aanvulling, als we wel lang op weg moeten zijn. Maar ik moet zeggen dat we dat meestal niet eens gebruiken. Nee. We eten gewoon best wel flink avondeten. Ja, goed ontbijten. Goed ontbijten en brood mee. Hebben we een speciale meter om te weten hoe hoog we zijn? Ja, ons horloge. Ja, het is niet een speciale meter. Ik heb mijn horloge, daar kan je de hoogtemeters op aflezen. Maar het is geen echte hoogtemeter zoals een barometer is. Het is gewoon op GPS. Dus mijn horloge ziet op GPS waar we zijn en die ziet van de kaart hoe hoog dat is. Ja. Dus het is niet zo exact als een barometer. Maar het is wel een hoogtemeter en wel heel handig in de berg. Wel leuk. Ja. En later kun je het ook terugzien in de app. Ja, ook nog, ja. Praten wij tijdens het rijden veel? Ja en nee. Ja. Ik vind het ook soms heerlijk als we allebei stil zijn. Even een momentje niks. Nee, we zijn natuurlijk de hele dag bezig met filmen. Ja. En onderweg filmen we ook. Het zijn ook leuke beelden. Annemiek filmt dat allemaal natuurlijk. Je ziet elke keer wel wat. Dus je hebt automatisch altijd al heel veel gesprekken. Ja, en we praten van onszelf allebei wel een hoop. Welke apps voor slaapplekken en parkeerplekken gebruiken jullie? Park4Night is de hoofdapp. Dat is eigenlijk een onmisbare app, vinden wij, als wij een plek zoeken. Ja. Er staat heel veel op, ook waterplekken vinden we daar, ook parkeerplekken, slaapplekken. En je staat vaak fotootjes op, reviews, die zeggen ook al een hoop, dat zijn echt ervaringen. Ja. Maar, nou moet ik zeggen, in Italië bijvoorbeeld heb je een overvloed aan plekjes. Maar hier in deze landen, echt wel, valt het echt wel tegen. Ja, dat zie je zo. Afgelopen week hebben wij nu al 2 keer zelf een slaapplek gevonden. Ja. Bij het verlaten hotel en deze plek. Daar, die stonden niet op Park4Night en Kosovo staat er gewoon heel weinig op. Ja. Dus dan moet je op Google Maps zelf gaan zoeken. Ja. Dat doen we gewoon met de satellietweergave. Kijken waar een groen plekje is, waar je wil staan, een bos. En, dan, en dat gaat lang niet altijd in één keer goed. Nee, dat is echt een tijdrovende klus. Dus dat moet je niet doen als je wil gaan slapen of als wil gaan eten of wil gaan zitten.
Rijdt Annemiek ook met de bus? Nee. Echt niet, hè? Nee. Nee, vragen heel veel mensen ook altijd. Rijdt Annemiek wel eens? Nee. Maar ik moet zeggen, als wij in Nederland ergens heen gingen, dan reed ik toch ook niet? Ja, nee, dat is niet. Nee, precies. Nee. Jij rijdt dan ook gewoon niet. Ik vind het gewoon fijn om te rijden. Annemiek heeft gewoon een rijbewijs, hoor. Die kan hier prima in rijden. Ik denk helemaal niet dat het een probleem is. En jij hebt er plezier in. En ik denk niet dat ik er plezier in zou hebben. Nee, en het is een heel goed argument, hoor. Van wat als er wat zou zijn, dan moet je rijden. Maar dat is helemaal geen probleem. Want ze heeft gewoon een rijbewijs en ze kan gewoon prima rijden. Het is gewoon een schakelauto. Ja. Hij is gewoon alleen langer en je moet om je uitzwaai denken. En om de zijkant en om de achterkant. Het zicht is gewoon super beperkt. En daar heb ik meer ervaring mee. Ja. Ja. Hoe bepalen we onze bestemmingen en routes en hoe navigeren wij? Nou, onze hoofdroute hebben we eigenlijk vooraf al een beetje besloten. Ja, die maken we vooraf inderdaad. Voordat we land in gaan, kijken op Google Maps, zoeken we samen uit. Wat willen we nou echt zien in een land? En dat verandert echt wel, want we hebben nou ook alweer een hele andere route uiteindelijk gekozen. Ja, en we hebben dan ook nog niet concreet uitgezocht wat is er nou te doen. We zoeken, oké, we willen naar Pristina, maar wat doen we daar? Dat zoeken we echt de voorgaande dagen op, zeg maar. Wat is er te zien, wat is er te doen? En we kunnen ook niet alles in het land bekijken, want je gaat niet kriskras door het land rijden. Nee, keuzes maken. Dus het is wel een route door het land. Precies, en je moet keuzes maken. Maar dat doen we voornamelijk gebaseerd op de natuur. Het eerste waar wij altijd op zoeken is nationale parken, vinden we heel erg leuk. Ja. En hoe navigeren wij? Eigenlijk is altijd met Google Maps. Vroeger... Maar niet online, toch altijd? Nee, ik download de kaarten wel. Maar ik moet toch echt zeggen, vroeger gebruikte dat heel veel data. Maar nu eigenlijk tegenwoordig is dat echt maar een paar MB als je het wel op je data zou doen. Maar Maps.me is ook een app waar je mee kan navigeren. Hebben we wel eens last van mentale inzinkingen? We lijken altijd erg stabiel in de video's. Eigenlijk ook niet echt, toch? Nee. Ik heb echt wel eens een moment gehad in Scandinavië dat het niet meer licht werd. Dat je dacht, daar ben ik dan nu klaar mee. Mm-hmm, ja. Ja, dat is het dan. Nee, precies. Ik bedoel, het weer is niet altijd fijn, maar het is zo leuk als je het zelf maakt. Ja. Nee, we hebben geen mentale inzinkingen. We hebben echt plezier in wat we doen. We zijn echt blij en... En we kiezen er uiteindelijk ook gewoon voor om hier naartoe te gaan. En we weten dat het niet hier volop zo is. In de Balkan bijvoorbeeld. Of waar dan ook. Ja, de landen zijn niet altijd optimaal. En het weer moet je ook gewoon mee leven. Je kan een sip zijn, maar wij vinden het juist leuk om toch gewoon erop uit te trekken. We willen deze landen ook gewoon zien in de bergen. Ja, en je kan maar op één plek zijn in de zomer. En je wil wel zo lang mogelijk reizen. Dus je hebt altijd te maken met wisselvallig weer. Dus dat is ook niet een oorzaak. Nee. Maar ik bedoel, als wij nu al in 30 plus hadden willen zitten, waren we anders uit Spanje gegaan. Mm-hmm. Ja. Hebben jullie wel eens ruzie? Niet echt ruzie. Nee. Wil je dat geen ruzie noemen? Nee, we hebben echt wel discussies. Ja. Ja. Maar wij zijn wel zo dat we het eigenlijk altijd binnen een paar uur wel weer goed hebben. In ieder geval dat het gewoon weer uitgepraat is. Ja. Nee, we hebben zat discussies, maar ik moet wel zeggen dat eigenlijk 80-90% gaat ook over het werk. En wij noemen het werk, daar komen we straks nog even op terug. Maar dat is wel wat we samen doen. Ja. En naast dat je beste vrienden, partners en alles bent, moet je ook met elkaar werken. En daar kan je ook in verschillen. Maar we hebben gewoon discussies over. En maar aan de andere kant, ik bedoel, we kunnen er ook niet omheen dat we met elkaar uit moeten praten. Want we leven nog eenmaal op vierkante meter. Precies, je moet nou eenmaal. Ja. Want die kan niet anders. Nee, dat hebben we niet echt last van. Hè? Nee. Koken wij gezond? En wie kookt er? Ja, we koken gezond, we koken heel degelijk. Heel degelijk noem ik het gewoon heel Nederlands, net als we thuis deden eigenlijk. We houden van aardappels, groenten, een stukje vlees, maar ook wel pasta's, rijst. Het is niet heel speciaal, maar ik vind het wel het leukst, maar we doen het eigenlijk altijd wel samen. Ja. Ja, maar jij bent gewoon van het vlees. Ik zou nooit zelf het vlees doen. Nee, precies. Maar ik vind het ook gewoon wel leuk om een nieuw gerecht een keer te proberen. Ik vind koken wel heel leuk. Ja. En ook met de oven en we proberen wel echt nieuwe dingen uit. Een paar favoriete taco's, zulke dingen. Vinden we heel leuk om samen te maken ook. Ja. En ik moet zeggen, gezond. Ja, weet je, we eten gewoon niet ongezond. Het is niet dat we patat eten en dat soort dingen. Nee, dus... nee, ik bedoel, we letten niet. Het moet 100% vetvrij zijn en wat dan ook. Maar we eten gewoon normaal groentes en gezond. Ja. Hebben wij geen stoelen om lekker buiten op te zitten? Omdat we altijd staand ontbijten 's ochtends. Ja. Beetje gemakzig denk ik ook. We hebben zeker wel stoelen. We hebben hele fijne stoelen. En die pakken er ook echt wel af en toe bij. Maar voor het ontbijt is het vaak dat we of ergens heen gaan of het even voor het werken is. Dus dan pakken we niet onze stoelen erbij. Nee. En wij staan ook heel vaak op plekjes waarvan wij vinden, we gaan niet de tafels en stoelen buiten zetten. Nee, klopt. Op parkeerplaats of iets niet. Nee, wij slapen ergens altijd op wildkampeerplekjes, dus dan doe je dat minder gauw. Ja. Ja. Wij geven regelmatig aan dat we gaan werken. Maar wat moeten ze zich daarbij voorstellen? Ja. Werken. Ja, wij noemen dat werken. Het is voor ons ook werken in die zin, omdat het echt best wel heel veel tijd kost om een dagelijks vlog te maken. Filmen is ons gewoon ons dagelijkse leven, onze dagelijkse dag. Maar die video moet ook geëdit worden. Dat is voor ons werken in die zin, want er gaat gewoon echt een paar uren in zitten. Ja. 3 uurtjes per dag gemiddeld.
En nou ja, plus alles eromheen. Hè? Dus ook de social media, maar ook de financiën. Ja. En wat leuk wat iemand laatst zei van, we reageren altijd op iedereen. Ook ja. Dus ook. Meestal zitten wij om 5 uur wel klaar. Ja. En dan, precies, want 5 uur, ik bedoel, rond ons etenstijd, iets ervoor, iets erna. Dan komt een nieuwe vlog online. Alle leuke reacties, daar kijken we naar. Dus dat is ook, ja, het hoort er allemaal bij. Ja. We krijgen er geld voor. We verdienen er wat mee. Dus voor ons werk. Ja. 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 Wat missen wij het meeste van thuis? Wat missen wij het meest van thuis? Nou, familie en vrienden, denk ik. Ja, ik zou niet echt niet eten iets. Of iets op kunnen noemen, nee. Nee hoor, absoluut niet. Nee, familie en vrienden, dat zijn toch de dagen dat als er iemand jarig is of een speciaal moment van open oma's, dat is waar je niet bij kan zijn, dat is wel het moeilijkste. En Sammy. En onze lieve poes, die staat bovenaan eigenlijk. Ja. Hoe kunnen die nou? Nee. Sammy, onze lieve kat, die staat bovenaan, die missen wij natuurlijk. Familie en vrienden, absoluut. Ja. Ik denk dat dat het enige en echte is wat we missen. Ja. Ja. Wat doen wij zoal in de avonden? Hebben we geen verveling en hebben we internet voor series? Video editen, dat is dus een deel van ons dag. Dat kost ongeveer gemiddeld 3 uur, zoals ik net al zei. En dat doe je dan 's ochtends of 's avonds? Precies, ja, 's ochtends of 's avonds. Als ik het 's ochtends niet doe, dan gaan we vaak 's ochtends erop uit. Dus dan moet je het 's avonds doen. Ja. Vervelen ons niet? Nee, want inderdaad, wij zijn al de hele dag al bezig wel met de video. Dat houdt je wel de hele dag bezig. Dus als we dan even niets hebben, dan vinden we het ook gewoon heerlijk om even zelf een filmpje te kijken van onze favoriete YouTuber of serie of wat dan ook. Ja. Voor onszelf. Want wij hebben daar ook echt wel andere interesses in. Af en toe downloaden we wat op onze data. Maar als wij wifi hebben, dan vinden we het wel even lekker om zelf ook wat filmpjes op de telefoon te zetten. En we hebben natuurlijk spelletjes. Spelletjes, ja, moet ik niet vergeten. Spelletjes hebben we mee, vinden we heel leuk om te doen. Ja. Of gewoon even lekker niks. Ja. Maar we bekijken ook onze foto's die we gemaakt hebben. Ja, weet je, eigenlijk hebben we ook altijd wel wat te doen. S'avonds doe ik ook de afwas en zo, klusjes. Vervelen doen we eigenlijk ons nooit. Nee. We hebben nooit verveeld. Nee. Nou, deze hebben we net al een beetje beantwoord. Maar missen we onze vrienden en familie? En hoe blijven we in contact? Ja, die missen we sowieso. Ja. Staat bovenaan. Hoe blijven we in contact? Ja, WhatsApp, videobellen. WhatsApp kan je gewoon prima videobellen als de verbinding maar goed genoeg is. Dat kost echt geen rol. Nee, dat kost echt geen internet. Internet niet. Nee. Zij kijken onze vlogs, dus... Ja, zij missen niets. Nee. Dat is alweer anders dan wij naar hun doen. Ja. Dan hebben we ook heel veel vragen gehad over onze reis, over onze planning, onze toekomst. En hoe wij die helemaal zien. Dus daar gaan we ook nog een paar van beantwoorden. Hoeveel landen hebben we al gezien? Hoeveel kilometer? Nou, we hebben al een beetje gezegd hoe lang we aan het reizen zijn natuurlijk. Ja, nou nu in principe 17 landen. 17 landen en volgens mij 18.000 kilometer. Ja, ja. Dat is echt heel Noord-Europa, Oost-Europa. En nou, nu naar het zuiden. Maar welke landen willen jullie nog bezoeken? Nou ja, we gaan natuurlijk hierna Noord-Macedonië. Dan gaan we weer even terug naar Albanië. En dan gaan we naar Turkije. Griekenland, Turkije. Ja. En dan willen we het zuiden van Europa nog zien. Dus Frankrijk, Portugal, Spanje. Heel misschien Marokko. Mm-hmm. En verder hebben we nog niet gepland. Nee, dat zijn die kanten die we opgaan. Maar je komt nog langs zoveel landen. De terugweg door de Balkan. Het hangt een beetje van het seizoen af hoe we daarmee omgaan. Mm-hmm. Maar dat is een beetje de landen die we sowieso nog op de planning hebben. Ja. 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 En hoe lang zijn we nog van plan te reizen? En wat zijn onze plannen op langere termijn? Nou ja, in principe willen wij ook nog echt wel graag een jaar lang reizen. Ja, een jaar is echt wel een beetje onze planning nog. Kijken hoe dat gaat. Ja. Ja. En wat zijn onze plannen voor de lange termijn? Ja, dat is ook echt wel een zoektocht, hè? Ja. We hopen natuurlijk dat YouTube een hele grote rol blijft spelen. Ondanks wat we ook gaan doen. Zeker, dat vinden we echt heel erg leuk. Halen we voldoening uit. Ja. Maar we hebben Nederland ook... We hebben ook al gezegd inderdaad dat we in Nederland niet echt iets hadden waar wij ons toekomstbeeld compleet hadden. Dus dat is voor ons ook een zoektocht. Van waar zien wij ons dan wel onszelf een toekomst opbouwen en hoe. Dus zo reizen wij ook wel echt door alle landen heen. Van zien wij onszelf hier wonen? Zien wij onszelf hier iets opbouwen of iets doen waar wij gelukkiger van worden? Want reizen is echt niet voor altijd. Dat lijkt ambiëren we ook echt niet. We willen echt wel een keer wat opbouwen. Maar waar dat precies is, dat weten we niet. En ja, dat gaat een grotere rol spelen in landen waar we gaan komen. Van... dingen bekijken, zien we onszelf hier wonen. Maar eigenlijk hebben alle landen al die we hebben gezien, hebben we al zo bekeken. Ja. Ja, absoluut. Zo, dat waren echt al een heleboel vragen. En dat waren dus ook allemaal die wij nu gaan beantwoorden. Ja, ik vond het echt leuk. Ja, ik ook. Groot deel van uitgepakt dat we konden beantwoorden en wouden beantwoorden op dit moment. Ja. En we gaan nog terugkomen op een paar onderwerpen in aparte dagvlogs. Dus die volgen ook nog. We willen in ieder geval onze Patreons heel erg bedanken voor de steun. Die is elke maand weer doen. En ook aan alle andere mensen die ons ook steunen op een bepaalde manier. En jullie allemaal die onze video's kijken en de moeite hebben genomen om een vraag te stellen. Ja.
En de leuke reactie die altijd achtergelaten wordt. Ja, elke dag weer. Dat doet ons echt goed. Daar doen we ook, daar doen we het ook echt voor. Want we vinden het superleuk dat jullie met ons mee kunnen kijken in onze dagelijkse vlog. Ja, en we hebben nog wel een hele leuke vraag voor de kijkers. Absoluut, ja. Want we zijn eigenlijk wel heel erg benieuwd wat nou precies de reden is waarom jullie ons volgen. Is het door het reizen? Of echt het leven in de camper? Of echt ons persoonlijk? Ja, of de landen inderdaad. Of ons persoonlijk. Of waar we vandaan komen. Daar zijn we heel erg benieuwd naar. Ja. Laat het vooral even weten in de reacties. En dan bedanken we jullie heel erg voor het kijken. En voor alle vragen die jullie hebben gesteld. Ja. En dan zien we jullie morgen weer. Doei doei! Doei doei!